Take one. Take two. Take three. Hallo Til, hier een berichtje van. Het was toch nog een take 4. Oké. Dus dat is toen. Take 4. Take 5. Hallo Til, hier een berichtje van. Juf Sophie het mussenest. En juf Manuela het pinguïnnest. Typerend aan jou was dat je super nieuwsgierig was en je wel eens ongeduldig werd hierdoor. Het kon soms niet vlug genoeg gaan voor jou. Maar kleuren, steeds maar kleuren, dat was je lievelingsactiviteit. Je gezichtje straalde en met vleugeltjes aan kwam je net uit een elfenbos. Zorgen voor je vriendjes en de juf deed je super graag. Niks was jou te veel. Een boodschapje hier, een boodschapje daar. Til stond altijd klaar. Omdat je steeds alles zo perfect wou doen, hield je je soms in voor andere activiteiten te proberen. Je had even een zetje nodig, maar eenmaal vertrokken, vond je het fijn. Je deed in korte tijd alles met veel plezier. Wat we van jou hebben geleerd is het koesteren van kleine lieve dingen zoals knuffeltjes geven en voor elkaar zorgen. Geduldig en rustig blijven bij je boze buitjes. Zowel jij als wij deden samen afspraken maken en het lukte ons aardig. Waar een wil is een weg. De uitdaging die wij voor jou zien is blijven geloven in jezelf en je wilskracht blijven gebruiken. Soms was het eens moeilijk met je eigen willetje, maar houd dit vast, gebruik het goed, je kan het en dit brengt je verder op weg. Van moedertje tot ballerina, tot naaister en kunstenares. Til heeft in alles succes. Zoals we je nu zien op school, ben je al uitgegroeid tot de grote, flinke, verstandige meid. Een goede raad uit ons hart voor jou. Blijf zorgen voor elkaar. Blijf knuffelen. Blijf elkaar graag zien. Blijf uitdaging aangaan. Blijf je wilskracht gebruiken. Kortom, blijf Til.